Luister nu naar het hele gesprek in de snoepfabriek. Hallo, u bent de nieuwe werknemer, hè? Ja. Estella Lopez. Koffie Boateng. Welkom, meneer Boateng. Kom, hang eerst uw jas even op. Ja, hang hem hier maar. Zo, nou, ik ga eerst even wat dingen vertellen. Kijk, hier dit apparaat, dat is de prikklok. We werken bij Yam Yam met klokkaarten. Klokkaarten? Ja, klokkaarten. Dat zijn kaarten voor de prikklok. Die kaart doe je in het apparaat, in de prikklok dus. Zo kunnen we zien hoe lang de mensen werken. Begrijpt u? Waar is die kaart? Die krijgt u nog. Oh ja. Als u binnenkomt, doet u de kaart in het apparaat. En als u weggaat ook. Dan kunnen ze zien hoe lang u gewerkt heeft. Ze? De mensen van het kantoor bedoel ik. Oh ja. U krijgt ook een kastje, een kledingkastje. Dat is voor uw werkkleding. Het nummer van uw kaartje is hetzelfde als het nummer van uw kledingkastje. Duidelijk? Ja, ik heb dus één nummer. Ja, je hebt dus... Ik ga jij zeggen hoor, oké? Oké. Nou, je hebt bij Yam Yam een half uur lunchpauze. Je kunt dan gewoon in de kantine met je groep gaan lunchen. Je hebt ook een kwartier koffiepauze en een kwartier theepauze. Oh ja. Nou, ik zie het is koffiepauze. Kom, we gaan naar de kantine. Dan kun je kennis maken met de groep. Kijk, daar is de eerste al, Suat. Suat, dit is koffie. Hij komt bij ons werken. Oh, leuk. Dag. En daar is meneer Onuso. Hij komt ook uit Ghana. Want waar kom je vandaan? Je komt toch uit Ghana? Ja. Oh, leuk. Twee collega's uit Ghana. Waar kom jij dan vandaan? Ik kom uit Marokko. Meneer Onuso, dit is Koffie, de nieuwe werknemer. Hallo. Dag, meneer. Ik haal even een kopje koffie voor je. Is er ook thee? Ja, hoor. Een kopje thee dus. Is het leuk om hier te werken? Oh ja hoor, ik werk hier al 2 jaar. Het is best leuk hè, meneer Onuso? Oh ja, zeker. Ik werk hier al 7 jaar. Klokkaarten, dat kunnen ze zien. Oh, ik kom uit Ja hoor, ik werk hier al 2 jaar. Het is best leuk. Medewerker. Luister goed. De eerste werkdag. De eerste werkdag. Op uw eerste werkdag maakt u kennis met de mensen van het werk. Met de collega's en met de ploegbaas of de chef. Bij veel bedrijven krijgt u werkkleding. Werkkleding is speciale kleding voor op je werk. Je draagt die zodat je eigen kleding niet kapot gaat. Er is een kastje voor de kleding. Kleding is speciale kleding bij veel bedrijven. Vaak heeft een bedrijf een prikklok. Een prikklok is een apparaat. Je doet er een kaartje in als je binnenkomt en als je weggaat. Dan weten de mensen op kantoor hoe lang iedereen werkt. Op de eerste werkdag hoort u ook wanneer de pauzes zijn. De lunch, de koffie en theepauze. En u hoort nog veel dingen over het werk zelf. Wat gaat u precies doen? Bijvoorbeeld met welke machine u gaat werken. Hoort u ook wanneer de pauze...